Goedemorgen. Nou, goedemorgen, mooie vrouw. Goedemorgen. Hast du zin in? Ja, ik had er wel zin in. Ja? Goedemorgen. Ik ben in Giel. Dat is in Giel. Er ligt eens wel een... hoe is het nou? Een, Kino. BG? Ja, het gaat goed. Hast du zin in? Ja, het is echt heerlijk hier in Bergen hier. Echt een super locatie. Heerlijk waar erbij. Ja, leuke ploeg. bijtje. Een bijtje. Ja. Benny. Hoe is het, jongen? Mooi. Mooi werk, jong. Wat is dat in het Fries? Weet ik net. Een earlyboy. Nou, dat is wel wat leert. Earlyby. Heb je er zin in? Heb jij er zin in? Kan enorm. Maar ik vind de zon wel heftig. Lekker toch? De man met de motor is direct. Morgen. Morgen. Hoe is het? Ja, lekker. Lekker zonnetje. We waren goed insmeren, want gisteren was ik zo rood als een kreeft. Mooi waar, hè? Op een lemmer. Waar. Ik zal je hem even meenemen naar het terrein dat wij spelen zullen. Dat is mijn hok. Dat is de borderij waar het personage van Tamara Skoppert wennet en werkt. En dit is de tribune. Oh ja, en dit is een microfoon. Ze nemen het ik wel een cavia. Daar zit Guido. En Ben die zit daar boppen. Nou zo.